Dan gaan we nog even naar de sport, want het is een puinhoop bij Ajax. Afgelopen donderdag werd trainer John Heitinga ontslagen... en de technisch directeur Alex Kroes die gaat ook weg. Gisteren speelde Ajax voor het eerst een wedstrijd... onder de nieuwe interim-trainer Fred Grim. Bijnaam Fred Intergrim. En dan denk je, eind goed, al goed. Maar nee, weer verloren 2-1 tegen FC Utrecht. Oh, Utrechters in de zaal, altijd gezellig. En ja, de vraag is nu, komt dit nog goed met Ajax? Moet de VN ingrijpen? Moet het Rode Kruis verdedigende middenvelden sturen? Nou, laten we even een kijkje nemen in het rampgebied in Amsterdam. Daar staat sportverslaggever Diederik Smit. Goedenavond. Goedenavond. Ja, Diederik, Ajax in crisis, Heitinga ontslagen. De technisch directeur gaat weg. Gisteren weer verloren. Wat moet Ajax nu doen? Nou ja, de trainer die moet natuurlijk gewoon weg. Fred Grim. Ze hebben die man nu zo lang de hand boven het hoofd gehouden. 90 minuten heeft hij de kans gehad. En op een gegeven moment moet je toch concluderen van... jongens, dit werkt gewoon niet. Oké, dus het ging gisteren nog niet echt beter dan de afgelopen maanden? Nee, helaas voor Ajax speelde Ajax gisteren weer het echte Ajax-voetbal. God. Langs een landgenoot Horemans, maar de voorzet stelt teleur. Anton Gaay. Gods. Voor wie? Klaassen in positie om te scoren. Klaassen heeft het overzicht even niet hier. Anton Gaay. Hele ingewikkelde bal. Die ook niemand begrijpt bij Ajax. Ja, ik weet niet veel van voetbal, maar ik zie hier nog wel een beetje de hand van John Heitinga. Ja, het was echt een soort eerbetoon. En ja, aan de bal lag het niet, want die was gewoon gaar. Ja. Gaar? De bal was gaar, ja, daar lag het niet aan. Dus ja, die bal was gewoon goed doorbakken. Ja. Ik vind het vooral medium raar. Ja. Het was ook een rotstreek, want die bal was gloeiend heet. Dat jongetje moest in de rust naar Beverwijk. Dat is vreselijk. Maar goed, dat is allemaal geen excuus. Ajax was gewoon slecht. Ze begonnen al in de 6e minuut met klungelen. Toen speelde Pasveer, de keeper, de bal per ongeluk over de achterlijn. Maar toch werd het geen corner. Pasveer houdt die bal voor de achterlijn tegen, maar daarna lijkt hij over de achterlijn heen te gaan. Toch wordt het geen corner, ook omdat de assistent-scheidsrechter nog niet op één lijn stond. Niet ter plaatse was eigenlijk. Dit ook niet verwachten. Nee, niemand verwachtte dit. Ajax is nu zo slecht dat de arbitrage het letterlijk niet kan bijbenen. Was er helemaal geen lichtpuntje? Nou ja, één Fred Grim, nogmaals, hoeveel kansen moet die man nog krijgen? Maar Fred Grim die probeerde nog wel iets positiefs over zijn ploeg te zeggen. Maar hij kwam niet verder dan dit. Ik vond dat mijn ploeg gewoon wel, ja, er stond. Oké. Dus ze kwamen wel opdagen? Ja, en daar heeft hij wel een punt, hè. Ze stonden op het veld. Bijna de hele verdediging had ontbeten. Pasveer had oppas geregeld, want die heeft op zondag altijd de kleinkinderen. Ze zijn niet eerder weggegaan om PSV te kunnen kijken. Dus ja, ze stonden er. Dat is dan misschien toch het Fred Grim-effect. Ja. Ik proef iets van cynisme. Oh ja, want nu ben ik ineens de grote cynicus. Nou. Ik proef nog steeds iets van cynisme. Ja, ik merk het nu zelf ook. Ja. Nee, Ajax kwam trouwens nog wel op voorsprong door Wout Weghorst. Je ziet hier dat hij wel er stond. Het probleem is alleen, Wout Weghorst die heeft de laatste weken meerdere doelpunten gemaakt die werden afgekeurd. Dus als je dan scoort, dan moet je niet meteen te uitbundig juichen. Want ja, je weet maar nooit. En is dat gelukt? Nou ja, het is Wout Weghorst. Nou hoop ik maar voor hem dat die goal uiteindelijk... Ja, hij werd afgekeurd, ja. Wat? Er was eerder in de aanval een overtreding gemaakt... en uit de herhaling bleek ook dat Weghorst op het moment van spelen onuitstaanbaar was. Dus helaas. Maar goed, oké, ze hebben verloren met 2-1. Dus ze hebben ook nog een goedgekeurde goal gemaakt. Ja, dat is waar. En het was ook een prachtig doelpunt. Het was eigenlijk het enige moment van de middag dat Ajax iets moois deed. Maar er was één man in het stadion die het niet heeft gezien. Gods, gaat het proberen. Gods! Och, wat een mooie goal. Die tovert hem even in de bovenhoek. En zo is het verschil weer 1 en is Ajax terug in de wedstrijd. Arme man, het zit hem ook niet mee.
Ja, en je moet je voorstellen, je heet Fred Grim. Je bent Fred Grim. Je bent interim-trainer van een historisch slecht Ajax. Dan is er in die hele wedstrijd 1 hoogtepuntje en dan ben je je zonnebril vergeten. Ja, dan ben je toch totaal ongeschikt als hoofdtrainer. Ja, maar je kan hier toch niks aan doen? Nou ja, het is toch amateuristisch. Kijk nou, dit is gewoon slechte voorbereiding. Ik bedoel, je kon verwachten dat die zon er stond. Terwijl, dit leer je al in de jeugd, hè. Utrecht uit, Dugout op het zuiden. Dat weet iedereen. Oké, nou, Fred Grim moet dus weg, vind jij. Maar wie moet het dan gaan doen? Paul van Loon? Paul van Loon? Ja, die draagt altijd de zonnebril. Oh ja. Ja, kan. Ik denk wel dat het niet het enige is waar je naar zou moeten kijken. Want Ajax heeft nu vooral behoefte aan een toptrainer met ervaring. Iemand die de club goed kent, die beschikbaar is. Ik heb achter de schermen ook al gehoord wie de topkandidaat is. Oké. Wie is het? Nou ja, ik heb dat echt off the record gehoord, dus ik kan daar verder niks over zeggen. Maar iets dan? Een tipje van de sluier? Nee, ja, ik moet echt mijn bron beschermen. En die persoon, hij of zij, die me dit nogmaals off the record heeft toevertrouwd... die zei ook heel expliciet van... ja, dit blijft tussen jou en mij. Hè? Dit is, vertrouwelijk. En daar moet ik ook eerlijk in zijn. Want ja, what happens in Huizen ten Hag is steeds in Huizen ten Hag. Herman van Veen naar Ajax? Ja. Wat leuk! Dankjewel, Diederik! Wat een goed nieuws.